Zien hier Lien, wie Abelt Bobbelsdijk zijn hoen om het uitlitten en kwam toevallig langs dit plak. Het weer toen compleet vertutte is en stond vol met berenklauwen. En mas nou eens zien. Wat hebben we hier? Nou, we hebben hier een onderkomen hè, voor de vrijwilligers en voor onszelf natuurlijk. We hebben nu even het vuur aan. Dat is niet zozeer voor de kou, maar wel voor het vocht eigenlijk. Want als het vaak veel regent, dan wordt alles klam en dan, dat is niet zo aangenaam. Wat is dit voor kachel? Ja, dit is ook een zelfbedachte kachel. Deze is dan van een cementmolen. Met wat spiraalbuizen en dat gaat dan 9 meter omhoog. Zo hé. En dat is weer van een droger. Oh ja. En dat zit er eigenlijk in, als die rand er niet in zit, dan zou eigenlijk die rook en het vuur veel te veel om die kap heen gaan. En eigenlijk is deze kachel ook een beetje exemplarisch voor het hele gebeuren hier. Dit is hoe zo'n dingen maken. Ja, dit is wel hoe we hier proberen te recyclen. Eer werd dit terrein broekt als slipopslag. En daarom lag het braak. Maar Bobbelsdijk had van de gemeente toestemming gekregen om zijn gang te gaan. En dus kan hij hem helemaal uitleven. Dit is dan de zwemvijver. Doe maar. Ja. Met glijbaan zie ik. Ja, een trampoline, maar die is, daar is iemand doorheen gesprongen. Oh. Het was een heel wild feestje, zullen we maar zeggen. Maar er is niemand voor gewond geraakt, dat was het belangrijkste. Okay, ja. En ze hebben enorm gelachen, want het is altijd heel leuk als zoiets kapot gaat. Ik heb ook een douche tegenwoordig. Oh. Dit is dan een buitendouche, dus die eigenlijk in de zomer is die heel fijn. Ja. Dus het water dat wordt eigenlijk opgewarmd in die zwarte slang. En dan heb ik een klein pompje van een cv-installatie, neemt weinig stroom. Die kun je dan aanzetten en dan pompt die water uit. In die bosje staat een tank. En die pompt het dan er doorheen en dan is het gewoon heel warm. Ja. Ja. Dus als je even het weer in de gaten houdt en denkt, nou het heeft een uurtje de zon erop gestaan. Oh ja. Dan kun je gewoon een kwartier lekker douchen. Hoe is het dan met de watervoorziening? Het water dat vangen we dan op van de schone daken, zeg maar. Nou ja, dit is een schoon dak van de Joert bijvoorbeeld. En als je dat maar donker opslaat en koel. En dat je zorgt dat er geen bladeren in komen, want die gaan natuurlijk dan rotten en dat wordt, dan wordt het gelig en dan is de smaak ook niet meer. Maar als dat dus het moet door een simpel filter en dan gewoon donker opslaan. Nou, dit zijn wat varkens, die hebben we. Dit zijn dan de jonkies. En ze eten eigenlijk alles. Spruitjes vinden ze niet zo lekker. Oh. Maar kijk, ze eten nu bijvoorbeeld gras. Maar als er afval is met vlees, dat eten ze. En ze zijn heel nieuwsgierig. Wat gezellig. Ja, ze zijn best wel gezellig, ja. Ja. Kijk, ze gaan nu ook weer in gang. Nou, hier hebben we dan het energiecentrum, zeg maar. Aha. Hier slaan we ook de stroom op in accu's. Okay. En vanuit hier gaan er allemaal kabels naar alle plekken. Nou ja, dit is een beetje onze huiskamer ook, maar het is ook een atelier. Het is eigenlijk een beetje gebouwd als een omgekeerd schip, zeg maar. Dus dan zijn dit de spanten, zeg maar, maar dan heel, heel open. Want ik probeerde iets heel luchtigs te bouwen, zeg maar wel een beetje met natuurlijke vormen. Nou ja, hier hebben we nog een project, dat is dan met allemaal trampolines, wil ik ook een soort. Dat je met trampolines, zeg maar, van de ene naar de andere kant. Ja. Een soort Super Mario computerspel. Ja. En dan moet je, zeg maar, hier ren je erheen en dan toing. Het is ook een beetje een speeltuin. Je moet een beetje dat kinderlijke gevoel van alles kan. Ja. Dat moet je een beetje, dat het een beetje wordt wakker geschud, zeg maar. Dus dit off-grid leven bevalt je wel? Ja, het bevalt mij heel goed. Ja. Een beetje samenleven met de natuur.